Guten Tag, beste Leute. Ich bin Wolfgang Amadeus Mozart und ich bin der beste Komponist in der ganzen Welt. Oh, ich bin der beste Komponist, die ooit gelebt hat. Ihr wisst allen diesen Rondo. Hallo, Beethoven hier. Ich bin der beste Komponist in der ganzen Welt. Der beste Komponist, die ooit gelebt hat. Das ist schön. Warte bitte. Ich bin Mozart. Zonder Zweifel, Peter. Was? Ich bin besser. Als je zo blijft fluisteren, kan ik je echt niet verstaan. Hè? Ich, Johannes Theophilus Wolfgangus Amadeus Mozart, schreef 28 pianoconcerten, 41 symfonieën, 25 strijkkwartetten en 17 pianosonates. Bovendien ben ik een zeer bescheiden man. Ik ben geboren in Salzburg en op mijn 4e was mijn extreme talent al snel duidelijk. Ik schreef complexe stukken op mijn 4e al, want ik had talent. En op mijn 8e schreef ik bijvoorbeeld Opera Bastien, een zeer gewaardeerd stuk. Iedereen was onder de indruk van mijn talent. Zijn jullie ook op de hoogte van mijn talent? Ik heb talent, en dus ik werd bij de keizer aangenomen. En daar schreef ik ook stukken voor de keizer. En de keizer was ook onder de indruk van mijn talent. Strafduute! Wacht even, meneer. Waar was ik? Ik ben dus Mozart en ik heb talent. Ik schreef voor de keizer en die was... Strafduute! Wat wil je nou? Oh, hoe gaat het, mijn lieve vriend? Oh, vergeet me bijna voor te stellen. Ik ben Piotr Ilyich Tchaikovsky. Zeg maar gewoon Peter, hoor. Ik ben de beste componist in de hele wereld. De beste componist die ooit geleefd heeft. Nee. Wacht, stop. Missen wij eigenlijk niet iemand? Wist je iemand? Het is toch gewoon gezellig zo met z'n tweetjes? Met z'n tweetjes, ja nee. We missen die vent van de Efteling. Oh ja, die dikke, ja. Ja, die dikke. Bach ist die Name. Ich bin der beste Komponist im ganzen Welt. Langzame kutmuziek.
Was dat nou Bach daarnet? Ja, ik dacht het wel toch? Och, arme Bach. Heb je gehoord wat een spelfouten die maakte? Viel toch al mee? Zei die nou, der besten Komponist im ganzen Welt? Ja, ik dacht het wel toch? Ah, das ist natürlich der besten Komponist in der ganzen Welt. Ach, Bach, das ist besser gewesen. Oh, ich bin hier weg. No! Oh, hé. Psst, je vergeet jezelf voor te stellen. Oui, bien sûr. Moi, je suis Chopin. Frédéric Chopin. En ik doe er eigenlijk niet zo toe. Ik ben een stuk aan het schrijven en het wil niet lukken. Ik kan het niet meer. Mijn talent is op. C'est terrible. Ah, speelt eens, speelt eens. Nee, het is gênant. Je suis trop timide. Oh, vriendjes, toch, komt toch wel goed? Ik ben niet je vriendje. Ik speel het wel. Je hebt al gewonnen. Ik hoor een baslijn met potentie. Hou die rechterhand weg. Ja, nu nog sneller. Nog sneller. Ja, nog sneller. Nu de rechterhand terug, maar dan staccato. Stop maar. Denk je nou echt dat er ook maar in 200 jaar een enkele ziel daarna gaat luisteren? Dat wordt nooit wat. Oh, misschien heb je toch wel gelijk. Ja, zie je? Hoor je het? Ik ben componist af. Het heeft geen zin meer. Nee, wacht nou, wacht nou.